gaan we u uitleggen hoe wij bij DR Trading het stoomkraantje verwijderen uit de quickmail. We hebben hier een quickmail 800 staan, maar eigenlijk voor alle type quickmails komt het redelijk op hetzelfde neer. Bij de 3000 serie zitten hier wat schakelaars. Haal die eerst even weg voordat u hem verwijdert, want dan kunt u die niet beschadigen. We beginnen in de machine eigenlijk met loshalen van twee slangetjes. Er zitten twee slangen op de stoomkraan. De overdrukslang voor de stoom, die kunnen er heel gemakkelijk met de hand aftrekken. Als straks er een vervangingskoppeling in zou komen, hoeft die ook niet meer teruggeplaatst te worden. De andere is de drukslang en daar pakken wij een steeksleutel 10 voor. En draai je de moer los. Na een paar slagen kan dat met de hand. De drukslang is los. Vervolgens gaan we met een inbus de beugel van de stoomkraan losmaken. En daar komt hij. Beugeltje pakken we zo'n moertje mee, even het inbusje mee. Nu komt eigenlijk het belangrijkste om te doen. En dat vergeten denk ik veel mensen. Dat is een ringsleutel 19 achter op de stoomkraan zitten. Waarvoor doen we dat? Want als we namelijk deze moer los gaan draaien, zouden we hem kunnen draaien. En deze leiding die uit het thermoblok komt, die zou kunnen draaien en kunnen scheuren. We pakken ze met één hand beet, of twee, als ze strak zit. Kijk, en nu door deze vast te houden, heeft deze leiding dus niet gedraaid. En meestal zit hij wel een beetje vast door wat lijm of oxidatie ertussen. En daar komt hij. 1, 2, dan is het even een klein beetje draaien. Dan komt hij eruit. We hebben hier de stoomkraan liggen. In een volgend filmpje gaan we laten zien of hoe de stoomvervangingskoppeling erin zit. Of hoe u de stoomkraan reviseert.